Goedemorgen. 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 Jongens, goedemorgen. Niet rennen, niet schreeuwen. Ja? Gewoon een beetje rustig aan doen, dan heeft niemand last van jullie. Gewoon lopen. Wanneer is er voor het laatst een ongeluk gebeurd? Een ongeluk gebeurd? Ja. Waarom wil je dat weten? Omdat ik een beetje de zenuwen heb. Nou, tot vanmiddag. Ik ben purser. Ik ben een beetje de gastheer aan boord. En ik heb de verantwoording van de horeca aan boord. De buffetten, de keukens, de bar beneden. Dames en heren, een hele goede morgen. Namens de kapitein en bemanning heet ik u van harte welkom aan boord van de Vlieland. De vaart uit de Vlieland bedraagt ongeveer 1 uur en 35 minuten. We maken hier op het dek tijdens de purser doe ik nu ongeveer 4 jaar. En zelf werk ik nu dik 23 jaar bij de rederij. Ladies and gentlemen, good morning. On behalf of Captain and crew, we wish you welcome. Ik heb nu, normaal dan loop ik mijn ronden. Dan kijk ik even of er veel fietsers zijn, als er auto's zijn, dat er geen mensen in de auto zitten. Kijk even als alle deuren goed dicht zijn, dat er geen rolcontainers los op dek staan. Nou, dan loop ik nu naar boven en dan ga ik hier verder. Dus dan, Ik ben begonnen als klein jongetje als fan van de boot, zeg maar. Dat ik wel altijd bij de haven langs. Mijn moeder ging dan vaak met me mee op de fiets en dan een bootje kijken. En zo ben ik zelf een keer met de boot meegegaan. Mocht ik meevaren met kapitein Frans Horjes. Toen de tijd, nou, dan praat ik over 87, toen was ik een jaar of 10. Mocht ik mee in het stuurhuis. Nou, dat was natuurlijk voor mij helemaal fantastisch. En sindsdien was het helemaal boot voor en boot na. En op een gegeven moment toen ik wat ouder was, toen ging ik vaak stiekem met de boot mee. Terwijl ik eigenlijk op school had moeten zitten, maar vond ik niet zo belangrijk. Op een gegeven moment kon ik aan het werk als afwasser. Dat was dan wel naar de Schelling toen de tijd, op de Friesland. Daar ben ik begonnen, september 95. Als afwassertje. Ik was net 18. Dus dat, nou ja, zo ben ik gegroeid. Kassa is dus nu werken, dat is mooi. Fijn, dan hebben we daar geen problemen meer mee. Nou ja. Hou me op de hoogte. Mocht het wel zo zijn, dan kan ik even een stap ondernemen. Ik mag ook graag even de hort op, zeg maar, foto's maken. Uiteraard van boten. Treinen vind ik ook leuk. En ja, dus ik ga vaak even weg met een vriend, collega van mij. Gaan we dan vaak ook verder naar de Hoek van Holland bijvoorbeeld of naar IJmuiden. Daar bootjes kijken. Daar bootjes kijken, daar varen ook veerboten, dus dat is, die zijn de slag groter als deze. Maar ja, dat is erg, dat vind ik leuk. Nou, ik word het vroeger wel. Ik wil ook altijd bakjetijn worden, dus hoe ik het altijd noemde. Ja, daar praat ik ook zo. En het is, nee, eigenlijk, ja, dan moest je naar de zeevaartschool en dan moest je naar wiskunde, had je dan. En dat was niet mijn sterkste vak. Nee, uiteindelijk toen ik aan boord kwam in de horeca, vond ik dat eigenlijk ook wel erg leuk. Het is niet dat je van maandags tot vrijdags werkt, maar het is vaak de drukke periodes. De weekenden werk je vaak, of drukke periodes in de vakanties. Dus ja, je bent af en toe van huis. Dus dat is, als je dan bijvoorbeeld 6 dagen werkt, dan ben je vaak in die 6 dagen ben je 3 dagen thuis en 3 dagen ben je dan hier. Dan slapen we hier aan boord. En ik ben alleen, ik heb niemand thuis zitten die op me wacht. Ja, een kat. Mijn kat, maar die is gewend zo langzamerhand dat ik weg moet. Zo, nou dit is de hut waar ik dan slaap. Die deel ik met een collega. Ik slaap aan deze kant. Nou ja, zo je ziet. Daar hangt weer een boot aan de muur. Dan kan ik altijd goed slapen. Thank you for your attention. We wish you a pleasant day, Vlieland. Ah, goedemorgen. Daar zijn we weer. Iedere rit is anders. Het is nooit hetzelfde. Dus het heen en weer, ja, dat lijkt zo dat we dat krijgen, maar het valt mee. Hey, tot ziens. Doeg. Nou jongens, veel plezier. Maak er een mooie dag van. Tot ziens. Dag. Tot ziens, hè. Dag.